Heel mooi om bij deze groep te wezen. En dit logo op de borst te hebben. Want hoe is het dan? Dan komt de allereerste keer was die melding in Zeist. Hoe gaat het soks? En er staan er niet drie fotografen staan erbij en zo. Dus dat is, het is allemaal iets anders. In die zin iets groter dan bij Heerenveen natuurlijk. Maar hartstikke mooi. Gewoon genieten. Ja. Het liep erop dat hij in de buurtmaatjes is. In Ljouwert. Nou, dat weet ik nog net. Ik heb nog niks uit. Ja, dat is gewoon bijzonder. Ja. Ik weet net helemaal wat ik daarvan moet vinden. Nee. Lauwer op een hoopplak. Ja. Lauwert gewoon het Avalense stadion. Ja, absoluut. Of alles behalve. Maar goed. Misschien wel de eerste doelman van Jong Oranje. Die is er net bij. Of Oesu Uduro van AZ. Dan bent die Konsen toch volle grutter op speelminuten. Ja, klopt. Want als jij spelen. Dat weer wel duidelijk communiceert. Dus dat klopt. En nou staan wachten. Want ik heb nog niks uit. Dus. Nee, hoe gaat het soks dan? Praat de trainer, Michael Reiziger, der vol oer met die? Of gaat het via de keeperstrainer? Of hoe gaat het soks? Nee, vorige keer werd dat door de trainer gecommuniceerd. 2 dagen voor de wedstrijd. Dus ik keer ervan uit dat dat nou weer zaak gaat gebeuren. Want het hegere doel is misschien wel een field verderop naar het A-team. Ja. Nou, daar rennen we wel heel veel op de zaken vooruit. Eerst maar eens dit.